Jongen, 2023 sla ik. 25 cent nou, hè? Oh, 25. Goed schijt. Ik ga gewoon rond. Die is heel groot en die is ook heel groot. Ik heb er ook een hele grote bevoeging bij. Een filmpje. Dom, jongen. We hebben echt lol. Dat is een steentje. Kijk, dat is een steentje Nee, van die is hier. dood. Dat is een slak met uitbouw, jongen. Boom, slakka, lakka, lakka, boom, slakka, lakka. Nou, die is wel echt groot. Die heb ik net bijgezet. Deze ook al. Ik heb één Die? hele grote Die bijgezet. elkaar En onder die. te slijmen. Slakkenporno, jongen. Was die van mij nog groter of was die van mij net iets kleiner? Ik weet niet wat die. Leg ze op tafel. Come to the light. Come to the light. Gewoon meeliften een heleboel. Ik wil daarheen helpen.